Welcome, this is the Energy Vibration Lezen voor de weegschaal Sun, Moon en Rising Sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positive Energy Vibration. Dames en heren, het is de derde week van december. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten om te delen deze video. Deze week heeft mee te maken met sadness, verdriet van wekens doordat sommige van jullie is nou achtergekomen wat precies is gebeurd met de stiermaker of steenbok persoon. Sommige van jullie kom achter dat een rammelier of boodschapperpersoon heeft some deceptiveness gedaan en heb je daarin gebracht en nou kom je achter de waarheid over een issue. Sommige van jullie gaat even zorgen dat een stiermaker of steenbok persoon come out of deze situatie met geluk van wekens doordat je hebt slaapless nacht over deze persoon van wekens doordat je hebt echt gezien wat precies is gespeeld en nu kom je daaruit. Geluk is hier omdat je gaat even zorgen dat deze persoon uitkomen uit de negatieve situatie. De cloud is hier, de woln over een situatie. Sommige van jullie is verdrietig over de situatie, maar vrede komt best wel in. Vrede kom best wel in. En dat is goed. Bloemen, this is the energy van de zon. En whatever de verdriet is in deze week. Omdat sommige van jullie komen achter dat misschien je moeder of een familielid of iemand krijgt om te horen wat deze persoon heeft tegen jou gedaan. Ik ken een Leo. Maar whatever the issue is, je komt achter om achteruit te vinden wat deze vrouw heeft gedaan. Je hebt 2, 9 en 45 in deze week. 2, 9 en 45. Dus ik kan je moeder zijn, of je kan een vriendin, of je kan iemand dat je kent. Ik kan iemand op de workfloor dat je vertrouwen heeft. Je komt achter wat deze mens heeft gedaan. Nou, als we gaan even kijken, sommige van jullie hebben slaapless nacht van wekens doordat je komt achter dat deze vrouw, deze vrouw kan een vriendin of iemand die je hebt groot respect voor. Je komt achter dat de mensen hebben je gebruikt om iets te doen. En nu je komt in het probleem van sommige van jullie. Sommige van jullie gaat uitvinden de waarheid over je partner. En je zoekt balance om even weer te gaan in het leven. Je komt achter de waarheid over je partner. Whatever the issue is, je komt achter de waarheid. Je kan een vriendin of je kan een vriend of zo. Je komt achter de waarheid over deze persoon. En je gaat, je zoekt innerlijke kracht om daarmee te gaan. Rod from Fortune is hier. En daar komt een eind naar de moeilijke tijd. Sommige van jullie hadden echt moeilijke tijd achter de rug. Het komt best wel in deze week. Moeilijke tijd is nou over. Je gaat vooruit. Sommige van jullie hadden een deceptive situatie dat is gespeeld. Daar was heel veel zorgen. De zorgen is nou over van wekens doordat de waarheid komt even uit over een deceptive situatie dat is plaatsgenomen. En nu je krijgt brik daaruit. Dus misschien was je huis ingebroken of iemand heb je een deceptive situatie bij jou gedaan. Ik ken je ex waar je hebt issues met en dat soort situatie. Het komt nou tot een einde. Sommige van jullie is succesvol over een deceptive situatie dat is gespeeld met een jong stiermaker of steenbok man. En nou eindelijk komen genezing van wekens doordat whatever the issue en de situatie is, de waarheid is even boven water. De waarheid is even boven water. Nou, sommige van jullie, de center van de week is dat meestal van jullie hebben een situatie met een rammelier of boodschatter. Deze vrouw is 45 jaar en ouder. En het kan je partner voor sommige van jullie. Het kan een Leo voor sommige van jullie. Deze vrouw maakt zorgen omdat ze hebben deceptively iets genomen. Conflict met deze vrouw voor sommige van jullie. Maar deze vrouw, haar moment is nou op.
Whatever the deceptiveness that deze vrouw heeft gedaan, haar moment is nou op. Zij moeten heel veel geld aan jou even gaan terugbetalen van de leugens en deceptiveness wat ze heeft gedaan. Oké? Ik zie dat sommige van jullie wil de waarheid weten over een stiermaak of over een viskreef of scorpion of vrouw. Sommige van jullie wil de waarheid weten over een cancervrouw. Dat komt op dat je snijdt door de waarheid over deze cancervrouw. Omdat je hebt gerealiseerd de deceptiveness dat deze cancer heeft gedaan. De waarheid komt even daaruit over deze persoon. Dus er is heel veel dat gebeurt, omdat deze cancer deceptively vraag jij iets te doen tegen een stiermaak of steenbokvrouw. En nu de stiermaak en steenbokvrouw hebben echt een conflict. En hier zie je het zo. Ga even crosswatch. Crosswatch is zeer belangrijk. Dus je weet wie is deze vrouw. Is een ramlie of een boodschatter. En dan weet je wie is deze vrouw. Dit is een stiermaak of steenbok. En wie is deze vrouw. Dit is een viskreef of scorpionnetje. Whatever the issue en de situatie is. Ik zie hier dat de waarheid komt uit. En jullie is op zoek naar de waarheid. En deze kreefvrouw. Deze kreefvrouw. Je bent op zoek naar de waarheid. Nou, het moment komt voor deze vrouw. En deze vrouw is een ramlier of boodschatter, moet best wel wat geld even gaan terugbetalen. Ik kan een moeder zijn of ik kan iemand anders zijn. Maar deze vrouw heeft some deceptive spells gedaan en het gaat even uitkomen. Whatever the issue is dat sommige van jullie hebben met een jong stiermaak of steenbok. Deze persoon is 18 tot en met 45. Het wordt opgelost. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende week. Niet vergeten, ga even crosswatch.